Hallo allemaal, welkom bij het videoverslag van de Healing Waarde en Zelfwaarde. Ik had in een update gezegd dat ik hem gisteren zou afsluiten. Rond een uur of vijf en dat daarna het verslag zou komen. Maar gisteravond ging het niet, ik knalde onderuit. En pas vanochtend legde ik de link naar de healing en toen voelde ik van... Volgens mij was deze healing langer aan het doorgaan en komt er enorm veel moeheid en emoties nog los door deze healing. En nog weer later opende ik mijn mailbox en toen kwam ik van andere mensen ook al opmerkingen tegen. Dat ze inderdaad bijvoorbeeld super emotioneel zijn of enorm vermoeid of onrustig zijn gaan dromen en dat soort zaken. Als je dat dus de afgelopen dagen hebt gehad sinds de start van de healing, dan ligt het echt aan deze healing. Er komt zo ontzettend veel los, maar eigenlijk om op te schonen. Dit zijn emoties die vastzaten, of fysieke reacties, die vastzaten aan blokkades die zijn opgeruimd. Maar je mag je echt dit keer meer in, sommigen van ons mogen zich echt bewust worden... Deze zwaarte, deze moeheid, deze emoties, deze last, deze onrust, met onrustig slapen, is nu bij je weggenomen. Of is nu voor een deel bij je weggenomen. Indien die situaties rondom zelfwaarde en zelfbeeld. Voor zover jij er nu aan toe bent. Want sommige thema's komen natuurlijk vaker terug bij healing. En dan kun je wel denken, ja, maar de vorige keer deed ik toch ook mee, dus waarom zou ik nu opnieuw meedoen? Nou, omdat iedere emotie kent zijn eigen diepgang. Die begint zeg maar op het diepste niveau en heeft een opwaartse spiraal en dan gaat het steeds groter. En de bijbehorende energie en frequentie is ook anders en hoger en hoger en hoger. En je kunt dus je eigen ontwikkelingsspiraal, ontdekkingsspiraal van emotie steeds verder opgaan. Dat kun je deels zelf, dat kun je deels met andere hulpmiddelen, maar soms heb je gewoon meer healingen nodig. Dus dat is even een toelichting eigenlijk, wat eigenlijk achteraf hoorde na de healing, maar wat misschien bij sommigen van jullie nu al ontzettend speelt. Dus wat heb ik mogen doen? Eigenlijk, als ik nu zo naar de cirkel kijk, is de opbouw super simpel. Er liggen enkele kaarten in de cirkel. Oh, daar gaan we weer hoor. Oh, door de behandeling, ik kom gewoon op bepaalde stenennamen niet meer. Ik heb ze allemaal uit mijn hoofd gekend, maar ik zou het moeten opzoeken. Er liggen wat blauwe staafjes in de cirkel. Er ligt een... ja, precies. Oh, wat erg jongens. Ik weet zelfs de meest gangbare namen niet meer. Een hele mooie dorje, een hele grote dorje. Ik ben het kwijt, maar dat is deels door een effect, een van de bijwerkingen van mijn huidige behandeling. Dat ik sommige simpele dingen even niet meer op kan komen. Maar die is gemaakt van ook een prachtige steensoort. En die is nu even ook super mooi om aanwezig geweest in de cirkel. Er zit een bergkristallen punt in, een bergkristallen cluster. En nog een staaf. En het grappige, de cluster ligt nu naast dat punt. In zo'n vorm net alsof het symbool staat voor een vleugel. Een engelenvleugel of jouw eigen vleugels, dat je jezelf vleugels mag geven. En er zit nog een Chinese dolkachtig symbool in. Die heb ik ooit ergens eens gevonden en ik heb daarna nooit meer iets dergelijks gezien. Dus ik denk dat het vrij uniek handwerk is. Of in ieder geval wat je binnen Nederland en België op beurzen te vinden is. En het is niet zo gangbaar in stenenwinkels. Maar ook die was dus verkoorde doorsnijden naar bepaalde personen, naar het verleden, door bepaalde blokkades, om je te helpen oplossen. Ja, en ik heb een kuren met een probleem met mijn computer met downloaden. Dus ik heb de namen dit op een alternatieve manier moeten doen. En die liggen dus onder de dorje. Daar liggen alle namen van de deelnemers. En wat ik nog moest toevoegen, ik kijk iedere keer naar de grond waar daar ligt de cirkel. Is twee van mijn kettingen, die moest ik combineren, waardoor het eigenlijk een soort van dubbele cirkel wordt. Even alleen maar naar die duim en wijsvingers kijken. Met daarop een heel bijzonder kristal vanuit Hongarije. Het is een amethystpunt,
Maar heel licht en heel krachtig. Oh, de eerste keer dat ik die vasthield, gebeurde echt zo ontzettend veel. En de ene hanger bevat een levensboom, de andere een cirkel, de cirkel van het leven. Dus het zijn allemaal hele simpele symbolen, maar super, super, super krachtig. En zo ging de healing open en afgaan. Richt ik hem altijd tot het universum, het goddelijke, de gemeenschap van engelen. In astrale lichtwezens. En toen heb ik ook gevraagd van, is er iemand die een bijdrage wil leveren? En toen stapte Metatron naar voren. En het eerste stuk van de healing hebben we dus ook samen gedaan. Ik moest toen ook deze jurk aan. En de ketting om. En, maar het was eigenlijk meer met bewegingen. Soms heb ik dat ook. Dat ik dan stil ben in... Mijn stem valt weg hoor jongens, daar kan ik even niks aan doen. Het heeft ook allemaal met processen te maken. Met handen bewegingen maken, openstellen, energieën omhoog halen, van de grond naar boven werken. Maar ook als een soort van dans en elegantie. En dat deden we samen gelijk op, alsof we wisten wat we moesten doen. En dat was zo bijzonder. En, maar het was echt... Dingen losmaken in je energieveld om je heen. Laten stromen, meer laten stromen. En uiteindelijk ook weer de sierlijkheid terugkrijgen dat je bij jezelf komt. En dat je in de juiste flow en de juiste energieën zit. Echt super gaaf was dat om te doen. En daarna mocht ik drummen. En ook daar... En eerst begon ik te drummen en dan mocht ik weer mijn zang bij, een beetje meer de indianenklankenachtig. En mocht ik weer verbinding leggen met een leven waarin ik een hele wijze Indiaanse vrouw was. En vanuit dat leven ook healingskracht ophalen en in het nu brengen. En ja, dat is gewoon zo intens en zo fantastisch geweest. Het gaat niet eens als we meer om het doen. Maar er gebeurt dan zoveel in die ritmes en die dingen. Het is gewoon niet uit te leggen. En het is gewoon super bizar, want je merkt dat ik stilval. Maar het is gewoon ook weer van verwondering en bewondering wat er, wat voor vormen er via mij mogen stromen. Ik heb gewoon geen water naast me staan. Niet slim. Dus dat vind ik ook heel bijzonder om mee te maken. En eigenlijk kwam daarmee daarna de actieve deel van de healing ten einde, na de drumsessie. Alleen ja, ik voelde al, weet je, die healing mag langer doorlopen. Dus in eerste instantie was het dus tot de volgende dag 5 uur. Dat is normaal, dat is al behoorlijk lang voor een healing. Maar daarna liep hij dus nog langer door en nog langer door. En knalde ik onderuit en dacht ik, ja, ik ben zo moe. En koos ik dus voor mezelf en gaf ik mezelf de waarde en de erkenning. Om te zeggen, joh, dit werkt niet. Ik kan nu wel opslag gaan maken, maar dat gaat niet. Eerder op de ochtend. Ik ben nog steeds niet in staat om het verslag te maken. En hoe langer dat duurde, hoe meer ik me bewust van weet. Nee, dan mochten eerst bepaalde processen afronden. Niet alleen bij mij, maar ook bij meerdere andere deelnemers. Dus we zitten nu ergens na ene op 6 augustus. En nu pas mag ik de healing afsluiten. En dat moet ik zo meteen doen als ik al klaar ben met het opnemen van deze video. Dan is het klaar, want ook dit verslag bevat healingskracht. En dat is ook misschien dat je doorgaat als je toch merkt dat dingen niet helemaal lopen met de video zoals je wilt. Dat je merkt dat je stilvalt. Het maakt niet uit. Het is oké. Zolang jij jezelf je waarde maar blijft erkennen. Het is oké. Je hoeft niet altijd perfect te zijn. Het hoeft niet altijd super, super, super goed te gaan. Zolang een ander jou maar begrijpt en begrijpt wat je over wil brengen, dan is het goed genoeg.
En dit was een boodschap voor sommige andere van jullie. Waardoor ik ook mee moest gaan in die stem wegvallen. Die is kleiner laten voelen. Oh, dat is ook een mooie. Vaak als je met je stem merkt dat je stiller wordt. Dat je zachter gaat praten. Dan betekent het dat jij je eigen ruimte aan het beperken bent. En bij waarde en zelfwaarde hoort ook juist durf je eigen ruimte in te nemen. Soms kan dat dus zijn dus door goed te zorgen voor jezelf, door er nog meer water in te nemen. Soms heeft dat meer tijd nodig. Deze healing was dus qua emoties en fysieke reacties best heftig. Het kan nog best wel meerdere dagen even naappen en naweeën, dus dat je er nog last van hebt. Voordat je denkt, hé, ik ben er weer. En pas daarna zul je je groei gaan merken. Zodra je merkt van, de healing heeft bij mij geen effecten meer. Ga je merken dat je in situaties zit. Sorry, dit is gewoon voor processen van sommige van de deelnemers die nog gaande zijn. Niet eens van mezelf, maar van anderen. En dan ga ik gapen, en dan ga ik intens gapen. Maar dus de komende dagen kan het nog doorgaan. En je resultaten komen vanzelf in je dagelijks leven. Dat je in één keer bemerkt, kijk mij nou, ik doe dit. Of in het verleden zou ik me klein maken en nu blijf ik mezelf. Of dat soort zaken. Heel simpeltjes, heel effectief. Maar dat is gewoon de kracht van mijn werk. Het is soms super simpel met gemak healen. Zodat jij zo optimaal mogelijk wordt ondersteund om verder te gaan. Ik wil wachten tot maandag dat ik een uitslag heb. Dat ik weet welke healingen ga ik verder plannen. Sommige gegevens zijn nu even onduidelijk wanneer wat gaat gebeuren. Dus ik moet eerst die afspraak afwachten en dan pas maak ik de volgende datum bekend. Je hebt inmiddels een kortingscode gehad. Die kun je ook gebruiken voor de instroom van het jaarprogramma. Als het goed is, die kun je niet gebruiken voor het jaarprogramma. Dat heb ik geblokkeerd. Daarvoor is een andere kortingscode, jaarprogramma Bring Out Real You. Er zit ook een healing pakket namelijk bij, eventueel met de gold versie. Dat je een jaar lang extra voordelig meedoet aan alle healingen. Dus er zitten betaling in termijnen bij. Maar eenmalige korting van €20 met een bepaalde kortingscode. Die krijg je nog weer opnieuw van mij. Maar gewoon op de healingen en is dit de kortingscode geldig. Maar de eerstvolgende healing moet nog worden ingepland. Die zal waarschijnlijk ergens 23 juli, augustus zijn, maar ik moet even wachten rondom die datum. 20 augustus, ergens rond 20 augustus. Dus even wachten tot begin volgende week voordat je je codes weer kunt benutten. Ik zal je een herinnering geven van je kortingscode. En mocht je nog andere vragen hebben, benader me. Doe dat. En we gaan het zien. We gaan zien waar we naartoe gaan. Oké? Ik ga mijn krakende stem afsluiten. In plaats van met een super enthousiaste stem. Ik wens jullie een heerlijk weekend. Probeer rustig te blijven met het warme weer. En probeer te genieten van die extra warmte die op je afkomt. Zie het als een liefdevolle warme deken. En kijk dat je daar doorheen komt. En heel veel sterkte daarmee. En graag tot de volgende ronde. Dankjewel.